Wel, de naam Sibelius als alt-hoboïst wordt natuurlijk... dan gaat er een belletje rinkelen en dan heb je natuurlijk de fameuze solo uit De Zwaan van Tionela. Een geweldig stuk muziek waar de alt-hobo georchestreerd is op een fenomenale manier. De Zwaan van Tionela is eigenlijk één deel uit een groter symfonisch stuk van Sibelius, namelijk de Liminkainen-suite. Het hele stuk, die Liminkainen-suite, is gebaseerd op een Fins nationaal epos, namelijk de Kalevala. En binnen die Kalevala is Tionela eigenlijk het dodenrijk. Dus de zwaan van Tionela, de zwaan wordt natuurlijk verklankt door de alt-hobo, is eigenlijk die zwaan die neerdaalt in het dodenrijk op een zwarte rivier.